Het grootste onderzoek verliezen hier weer de zaak Gaatse Bosma van de Westereen, die het nevens justitie 60 mensen gouden bergen beloofde en sa 4 miljoen euro uittroggelen. Henk Vos weer de leider van dit onderzoek. Wij moesten een hele hoop papierwerk afwerken. We moesten de aangiftes opnemen, we moesten zorgen voor bewijzen. We hebben bij meer dan 18 banken allerlei gegevens op moeten vragen. Het moest naar het buitenland toe. Je wil ook kijken of je nog wat terug kan halen voor de slachtoffers. Al met al kost het een hoop tijd en een hoop mankracht. Jim Bosma is 4 Wiesel eerste, morgen dochter Ljouwt de rechtbank uitspraak. Nevens financieel rechercheur Vos binnen in Friesland volle meer oplichters actief. Ze komen heel erg betrouwbaar over. Ze komen met een bosje bloemen bij een verjaardag. Ze komen met een doos kleurpotloden voor de kinderen. Ze houden echt rekening met het gezin. En worden dan de vriend van het gezin of van de betrokkenen die later opgelicht wordt. In februari is binnen op een lemmer 4 vertochten oppakt. Er is miljoenen verzinnen met het witwasje van yield, het vervalsken van salarisstroken en het joemelen met hypotheken. Dat laatste gebeurt vaak. Oplichters komen met mooie verhalen. Je kan wel meer krijgen dan een hypotheek wat je nou hebt. En dan kun je ook nog verdelige rente krijgen. En vervolgens wordt er een nieuwe hypotheek afsluiten en de overwaarde wordt door de tussenpersoon of door de oplichter op een orenwijze belijn, dan dat de mensen denken dat het belijn wordt. Het gaat in de eigen boezem van de oplichter. Door de crisis komen heel iets meer mensen in financiële problemen. Ze bezieken je op verskate wiezen de hulp op een wetter te houden en traap je gauwer in de praatjes van een oplichter. Achteraf denken ze, shit, of die, alle lelijke woorden die kun je wel bedenken. En dan hebben ze spijt van dat ze erin stappen.